Steeds minder jongeren volgen een mbo-opleiding en dat is een probleem voor iedereen. Zonder mbo ja, is er bijna geen activiteit, niet economisch en niet maatschappelijk. Dus we hebben die mbo's gewoon heel keihard nodig. En verder in het nieuws vandaag. Wordt de Zeeuwse stoomtrein een stroomtrein? En een vergeten stukje Zeeuwse geschiedenis. Goedenavond. Staat de toekomst van het Zeeuwse bedrijfsleven op het spel nu voor het zoveelste jaar op rij minder mbo'ers afstuderen? Juist deze praktisch opgeleide jongeren zijn nodig om de enorme lijst vacatures op te lossen. Straks praat ik met verslaggever Esme Beg over de mogelijke oplossingen van dit probleem, maar eerst het probleem in kaart. Van de procestechniek tot de horeca en van de bouw tot aan de zorg. In tal van sectoren zitten ze werkelijk te springen om praktisch geschoolde werknemers, mbo'ers dus. En die daling van het aantal mbo-studenten, 7% daling in 5 jaar tijd, helpt dan niet bepaald mee. Een van de beroepsgroepen waar ze nu al de gevolgen merken is de ouderenzorg. De hele zorg heeft een krapte aan personeel. En je ziet in Zeeland natuurlijk een enorme vergrijzing. Dus dat betekent dat we in de ouderenzorg daar natuurlijk in meerdere mate last van hebben. En ja, mbo-studenten zijn voor de ouderenzorg heel erg belangrijk. Dus ja, met elkaar, met de onderwijsinstellingen, hebben we een hele grote uitdaging. Ook mbo-opleider Scalda baalt van de daling. Want de situatie daar is nog een stuk ernstiger dan de CBS-cijfers doen vermoeden. De terugloop is zelfs nog iets groter als je kijkt naar de verschuiving van de voltijd naar de deeltijd. Hè. Dat betekent voor ons dat wij het nog belangrijker vinden dat wij op een hele goede manier samenwerken met onze partners om alles eruit te halen wat erin zit, ook uit onze opleidingen. Ik praat erover verder met verslaggever Esme Beg. Esme, een daling van 7%, dat klinkt nou niet meteen heel ernstig. Nee, dat klopt. Maar als je het bekijkt over die aantal jaren, het is al jaren op rij een daling, dan gaat het toch om enkele tientallen studenten per jaar. Ja, en dat natuurlijk terwijl er meer mensen nodig zijn. In de zorg bijvoorbeeld, waar die vergrijzing al te zien is. Maar ook andere sectoren, kijk naar de bouw, de horeca, die schreeuwen om personeel. Ja, en als er ook minder studenten steeds starten, zijn er ook steeds minder studenten als ze afstuderen om die gaten op te vullen. Ja, nou noem je al de vergrijzing. Is dat niet ook gewoon een beetje de oorzaak van dit probleem? Ja, en die vergrijzing die is er natuurlijk gewoon. Er zijn minder jongeren, dat is een feit. Kunnen we vrij weinig aan doen, valt in Zeeland wel extra op. Maar het is ook wel vaak zo dat die jongeren, als ze er dan al zijn, toch ook nog wel naar de Randstad trekken om hun vervolgopleiding te doen. Dat is ook lang niet altijd een mbo-opleiding. Nou, en dat is oorzaak 2 volgens Scalda, de mbo-opleider hier in Zeeland. Het mbo wordt nog iets te vaak als minder gezien als je het vergelijkt met het hbo of de universiteit. We weten op dit moment hoezeer onze maatschappij drijft op het mbo. Zonder mbo ja, is er bijna geen activiteit, niet economisch en niet maatschappelijk. Dus we hebben die mbo's gewoon heel keihard nodig. Ik vind inderdaad dat er een soort emancipatie mag komen van de mbo-studenten. Ik noem het ook bewust mbo-studenten. Het is heel mooi om een vak uit te oefenen. En daar mag zeker veel meer aandacht voor zijn. Meer samenwerking met de bedrijven die mbo'ers inhuren en meer waardering voor praktische beroepen en opleidingen. Maar of dat genoeg is om het tij te keren, dat is nog maar de vraag. Ja, Esme, een herwaardering, een emancipatie, is dat dan het hele ei van Columbus? Nou ja, aan die vergrijzing kunnen we natuurlijk vrij weinig doen. Dat is nu gewoon eenmaal zo. Het is vooral zoeken naar een manier om wel te kunnen helpen. Dus het is belangrijk om wel die te benadrukken dat het mbo helemaal zo slecht nog niet is. Dat je ook vrij snel een baan kunt vinden als je eenmaal afgestudeerd bent. Maar ja, verder is het ook wel een beetje aan het bedrijfsleven om de handen uit de mouwen te steken. En wat kunnen ze dan doen? Nou ja, je ziet gebeuren dat ze nu soms al wel bijvoorbeeld mensen in de techniek een hoger salaris geven. Want ze zijn zo gewild en willen ze graag hebben. Dat zou natuurlijk wel een oplossing kunnen zijn. Gewoon de mbo'ers ook wat hoger betalen. Meer richting een hbo-salaris bijvoorbeeld. Ja, en het bedrijfsleven moet ook wel gewoon zorgen voor genoeg stageplekken. Dat is nu ook niet overal nog goed geregeld. En Scalda hoopt ook heel erg dat ze docenten gaan leveren. Want het zijn, ja, al die mbo-opleidingen zijn vrij specifiek, heel praktijkgericht. Ja, en van wie kun je het nu beter leren dan van iemand met kennis uit die praktijk? Genoeg werk nog aan de winkel. Esme, dankjewel. Het is vakantie en dan ook nog eens 1 mei, de dag van de arbeid. Dus extra drukte in Zeeuws-Vlaanderen met Belgen. Ik denk toch een drie kwartier ongeveer, drie kwartier 20 minuten toch wel zeker. Ja. Voor een ijsje? Een simpel ijsje inderdaad, maar ja, iedereen wil het, dus ja, waarom niet inderdaad. Hè, ja.
1 mei is in België een officiële vrije dag, dus shoppen of een terrasje pakken is daar geen optie. Dan maar een dagje naar Sluis. Ja, een beetje eten, een beetje drinken, winkeltjes doen. Een beetje, zei ja, een beetje. Ja. En dat is natuurlijk geen punt voor de ondernemers die er optimaal van kunnen profiteren. Ik hoop het. Denk het wel. Laat de kassa maar rinkelen. Witte wolken uit een echte stoomlocomotief. Kan dat nog wel in de toekomst? De Efteling gaat vanwege het milieu hun treinen voortaan op stroom laten rijden. En ook op Zuid-Beverland denken ze na over de toekomst. We doen heel al het mogelijke om, om aanpassingen te doen of te kijken hoe wij kunnen bestaan in de toekomst wanneer we geen koolwaterstoffen meer gaan uitstoten. Dat zou moeten betekenen dat de treinen gewoon kunnen blijven rijden, maar wel zonder de uitstoot van schadelijke stoffen. Hoe, dat is nog niet helemaal uitgedokterd. Die opties, dat zijn verschillende opties, maar die zijn nog niet helemaal kant en klaar. Dit is niet alleen een Nederlands probleem, maar ook een Europees probleem. En we zijn met een collega musea aan het kijken hoe we dit probleem gaan oplossen. Want wij vinden ook dat ons milieu beschermd moet worden. Wielrenner Tim van Dijken uit Colijnsplaat, hier op Archiefbeeld, doet toch mee aan de Giro d'Italia. Van Dijken maakte eerst geen deel uit van de selectie van Team Visma Lease Bike, maar is nu opgeroepen als vervanger van de zieke Koen Bouwman. De Ronde van Italië gaat zaterdag van start in Turijn. Het is voor Van Dijken, hier samen in beeld met zijn tweelingbroer Mick, zijn eerste grote ronde. De laatste zeeuw in de Giro was Antoine Tolhoek uit Ierseke in 2020. De restauratie van de kademuren van de Kinderdijk en de Korendijk in Middelburg is in volle gang. Metselaars zijn druk in de weer om de oude kademuren weer in oude glorie te herstellen. En dat was hard nodig. Het is helemaal gescheurd, van binnenuit ook. Dus vandaar. En wat zijn dan de gevaren daarvan? Ja, dat de kade naar binnen klapt, in het water eigenlijk. Dus ja, dat moet niet gebeuren natuurlijk. De werkzaamheden worden gedaan vanaf een vlot. Maar door langsvarende boten is dat niet altijd even stabiel. Maar de meesten houden er rekening mee. Ze drukken de snelheid een beetje, dus dan kunnen we rustig doorwerken. Al met al een bijzonder project voor deze metselaars. Ik vind het echt prachtig werk. Je maakt weer wat blijvends. Ik vind het gewoon fantastisch. En die werkzaamheden moeten over ongeveer een klein jaar helemaal zijn afgerond. Tijd dan voor wat nostalgie. Op dit guldenbiljet van 250 gulden siert de vuurtoren van Haemstede. Maar er blijkt nog een guldenbiljet te zijn geweest met een zeer duidelijke Zeeuwse oorsprong. Alleen is dat totaal in de vergetelheid geraakt. Precies 100 jaar geleden kwam het in omloop. De archiefbunker van de Nederlandse Bank, waar een omvangrijke collectie munten en bankbiljetten wordt bewaard, zijn nog vele exemplaren van het bankbiljet te vinden. Dit is hem dan, het tientje Zeeuwse vrouw. Een tientje met een Zeeuwse vrouw. In 1924 kwam het in omloop en is gebruikt tot vlak na de oorlog. Ook voor ouderen van nu is het een archiefstuk. Nee. Ik heb het ook nooit gezien. Nee. Ik herken het niet. Ik heb het ook nooit met mijn ouders over horen praten. Waarom werd er nou gekozen voor een Zeeuwse boerin? Dat is een uitstekende vraag waar ik het specifieke antwoord niet op heb. En wat ik wel weet is dat er een behoefte was aan een nieuw bankbiljet met daarop niet historische herkenbare portretten, maar juist individuele anonieme portretten. Eerdere bankbiljetten toonden portretten van mannen uit de vaderlandse geschiedenis. Dit was het eerste portret met een gewone vrouw. Het onderzoek van DNB wees uit dat de gebruiker minder geneigd was bij historische portretten om echt goed naar de bijzonderheden te kijken. Dus wat zijn de veiligheidskenmerken? Hoe kan ik zien of het een echt biljet is? Dus toen had de DNB zoiets van, we gaan nieuwe biljetten uitgeven. En dat doen we niet historische portretten, maar individuele modellen. Anoniem. En daar is dit biljet eigenlijk de eerste van. Uit de eerste schetsen blijkt dat aanvankelijk een andere Zeeuwse streekdracht op het ontwerp stond. Het oorspronkelijke ontwerp, deze klederdracht, dat is precies de klederdracht hoe katholieke mensen de Zuid-Beverlandse klederdracht dragen. Het is aangepast naar de traditionele klederdracht voor protestantse mensen uit Zuid-Beverland. Want een katholieke boerin, dat kon niet in die tijd op een bankbiljet? Nee, dat is wel de conclusie die we daaruit kunnen trekken. Het biljet werd niet door iedereen met gejuich ontvangen en had al snel de bijnaam kop en schotel. Veel mensen waren daar eigenlijk niet blij mee. Alsof iedereen hier in klederdracht zou lopen.
En het zou een beeld bevestigen dat men in het buitenland had van Nederland, waarin alleen klompen en molens te zien waren. In 1945 wordt het bankbiljet alweer uit de roulatie genomen. En dat herinneren ouderen zich nog wel. Want er waren zoveel zwarte handelaren geweest, Nederlandse handelaren, die zwart geld verdiend hadden in de oorlog. Wat deed die minister? Heel verstandig. Al het geld wordt uit de handel genomen in Nederland. En dan voerde ik voor iedereen per week 1 tientje in. Iedereen kreeg als gezin per week 1 tientje. Het biljet dat erna kwam was weer traditioneler. Het biljet met de Zeeuwse vrouw kwam in de archieven terecht. Een prachtige voorjaarsdag met zonnige periode. Het was ook warm, 19 tot 22 graden. Vanavond nog wel weer kans op een verdwaalde regen- of onweersbui. Morgen beginnen we net zo mooi als vandaag. Maar krijgen we in de loop van de middag wel regenbuien met kans op onweer. 17 of 18 graden vlak aan zee, 21 graden verder de provincie in. En met dat aangename weer tijdens de meivakantie kun je natuurlijk uitstekend op citytrip, ook in Zeeland. Je kunt natuurlijk naar Parijs, maar je kunt ook naar de kleinste stad van Zeeland. Tijd voor een citytrip naar Sint Anna Termuiden. Wat is er hier allemaal te doen? In Sint Anna Termuiden? Helemaal niks. Alles over een dagje Sint Anna Termuiden vind je online op onze site, app en natuurlijk ook op Instagram. Hier op tv zit Zeeland nu erop. Ik wens u een heel mooie woensdagavond.